Ons motto is altijd: probeer iedere dag een beetje beter te zijn dan de dag ervoor. En dat kan in alle facetten. Unitas is een atletiekvereniging en daar leer je heel veel verschillende onderdelen doen. Zoals lopen, rennen, springen, hoogspringen, werpen, langlopen, hordenlopen. Dus heel veel verschillende dingen die je kunt trainen. eigenlijk alles. Het is mooi om in de breedtesport in te gaan en het is mooi om meerdere sporten op dezelfde locatie te kunnen beoefenen. Samen sterker, verder, hoger en sneller. En ik denk dat dat de club prima omschrijft. Ik zou zeggen, kom gauw allemaal een keer naar Unitas om mee te trainen. Dat kan altijd. Er is voor iedereen toegankelijk. En op elk niveau bieden we sport aan. Dus doe mee. Dit is echt fantastisch!